Je luistert naar een podcast van Omroep West. Gewaarschuwd door haar gegil snelt haar collega Cindy naar de verdachte en springt hem om de nek. Maar verdachte duwt haar hardhandig van zich af en kan zijn aanval dan voortzetten. Dan stopt de aanval even abrupt als dat hij begonnen is. En verlaat de verdachte, ogenschijnlijk nog steeds rustig, de winkel. Je hoort hier de officier van justitie. Hij beschrijft hoe het er op 20 juni aan toe gaat in de Albert Heijn. Na 9 maanden voorarrest staat Jamel op 4 april 2024 voor de rechter. In de vorige aflevering hebben we de proforma-zittingen beschreven. Daar werd nog niet inhoudelijk besproken wat er die fatale dag is gebeurd. Dat gebeurt allemaal op deze dag. En, weten we, de man van Antoneta gaat ook proberen zijn verhaal te vertellen. Het is een regenachtige donderdag als we om 8:30 bij de rechtbank van Den Haag aankomen. We zijn ruim op tijd voor de zitting die 1/2 uur later gepland staat. Nadat we langs de beveiliging zijn, wachten we in een grote hal. Hier komen meerdere rechtszalen op uit. Voor 1 deur is het heel druk met wachtende journalisten en andere geïnteresseerden. Dat is de deur waar wij zo naar binnen moeten. Het is een dag die wij vanaf het begin dat we met de podcast zijn begonnen hebben omcirkeld in onze agenda's. Ja, nou ja, het is toch een beetje een dag waar we echt best wel lang naartoe hebben geleefd. 4 april, de dag van de rechtszaak, ja. En wat verwacht ik? De man van Antoneta gaat spreken. Waarschijnlijk, als hij het durft, heeft de advocaat ons laten weten. Dus dat zal spannend worden. Jamel zal er zijn. Ik ben benieuwd hoe hij erbij zit. En ze zullen het wel gaan hebben over de psychiatrische observatie in het Pieterbaancentrum, denk ik. Ja, ik denk dat dat inderdaad wel misschien wat het belangrijkste inzet is. Hè. Wat is Jamel volledig ontoverrekeningsvatbaar of niet? Dus ik ben heel benieuwd wat ze daarover gaan vertellen en ja, wat de deskundigen hierover te vertellen hebben. Ja, en of er inderdaad nog nieuwe dingen verteld gaan worden. Dingen over zijn verleden bijvoorbeeld die wij helemaal nog niet weten. Dus ja, wat dat betreft vind ik het toch wel weer spannend. Je luistert naar De Supermarktmoord, een podcast van Omroep West. Hierin willen wij, Chris van Dijk en Lisa Jansson, uitzoeken hoe het kan dat de volgens psychiaters levensgevaarlijke Jamel vrij rondloopt en in een Haagse Albert Heijn de 36-jarige Antoneta doodsteekt. Dit is aflevering 7, de rechtszaak. Na wat vertraging mogen we de zaal in. Tenminste, een deel van de aanwezige pers. Het is zo druk dat de zaal en de publieke tribune stampvol zitten en er mensen de zaak moeten volgen vanuit een videozaal. Ook Lisa gaat daar zitten. Chris past nog wel in de rechtszaal. Terwijl hij een plekje zoekt, komt door een zijdeur Jamel naar binnen, onder begeleiding van meerdere politieagenten. Hij draagt een joggingbroek en een oud blauw jasje van Tommy Hilfiger, die hij de hele zitting aan zal houden. Nou, volgens mij heeft iedereen ondertussen een plekje gevonden. Dan gaan we beginnen. De rechter opent de zaak. Ze vertelt onder meer dat we de stem van Jamel niet mogen uitzenden. Daarom laten we zijn verklaringen inspreken. Voor we echt aan de zitting beginnen, vertelt de officier van justitie waarom Jamel terecht staat. Meneer wordt ervan verdacht dat hij al dan niet met voorbedachte raden mevrouw Gjokja heeft gedood door haar op 20 juni 2023 in Den Haag meermalen met een mes te steken. De rechter beschrijft wat er die dag is gebeurd. Want wat ik heb gelezen in het dossier is dat er ongeveer om 7 uur... die 20 juni van vorig jaar een melding is binnengekomen bij de politie dat er iets heel ergs zou zijn gebeurd bij de Albert Heijn op de Turfmarkt. Er zou een steekpartij hebben plaatsgevonden. Er zou iemand zijn neergestoken. De politie gaat dan die kant op. Wordt doorverwezen naar de broodafdeling. En daar vinden ze dus ook op de grond liggend mevrouw Gjokja, die dus op dat moment, ze proberen nog te reanimeren. Een van de agenten bezeert zich nog aan zijn hand, dat heeft hij ook allemaal opgeschreven, aan het mes wat uit haar borst steekt. Maar het is al vrij snel duidelijk dat ze eigenlijk op dat moment dat zij komen al is overleden. En de ambulance komt nog, maar die zeggen ook, ja, we sluiten er niet meer aan op de apparaten, want dat heeft geen zin meer. Ze is op dat moment eigenlijk al dood.
U wordt een paar minuten later ook al buiten bij de Albert Heijn aangehouden, hè? Vlakbij de Albert Heijn. U bent door de politie aangehouden, u bent aangewezen door een manager van de Albert Heijn die achter u aan was gelopen. En die heeft gezegd, dat is hem, die heeft dat gedaan. En u bent meegegaan. Kunt u nou zelf nog een keer vertellen hoe dat zo is gekomen? Heeft dat wel voorgelezen op de eerste zitting? Maar... Men heeft mij 56 dagen onschuldig in de gevangenis gezet. Mm-hmm. Daarbij hebben ze mij meermalen injecties toegediend in mijn kont. Mm-hmm. En ik kom naar buiten in de war. Ja. Onschuldig heb ik vastgezeten en ik was hierbij in de war. En het was niet mijn bedoeling om een vrouw dood te steken. Mm-hmm. Maar ik ging in de Albert Heijn en toen kwamen er allemaal nare gedachten naar boven. Ik heb een mes gevraagd en toen kwamen er allemaal nare gedachten naar boven. Ik heb een mes gevraagd en ik heb de daad gepleegd. Okay. Ja, en toen heeft u een mes gevraagd van die jongen, want dat is een jongen. Die was destijds 18, hè? Dat was een vakkenvuller. Daar bent u naartoe gelopen. En die jongen van 18 heeft u toen aangewezen waar die messen waren. Want die dacht, dat is gewoon een meneer, die wil een mes kopen. Die heeft dat laten zien en u heeft daar een vleesmes uitgekozen. Hebben we op de beelden ook kunnen zien. En u bent daarmee gaan lopen. En u heeft met uw tanden, meen ik, de verpakking eraf gehaald. Maar in ieder geval bent u met dat mes gaan lopen door de Albert Heijn. Weet u nog wat u toen dacht? Ja, mevrouw, u moet wel begrijpen dat ik heb geen plan gemaakt om die mevrouw dood te steken. Hm. Het was geen plan. Nee? Het is, toen ik daar binnen was, toen is het gebeurd dat ik wraak wilde nemen. Ja. En ik heb een mes gevraagd. Hm? En ik heb een mes gekregen, want ik ben niet met een mes gekomen. Ik heb een mes gevraagd daarbinnen. Maar wat was dan de bedoeling op dat moment met dat mes? Want u ging een mes vragen, waarvoor was dat dan op dat moment? Ja, ik heb een mes gevraagd om iemand te steken. Nou, dat was dan in ieder geval op dat moment toch al het idee, zou ik zeggen. Op dat moment was dat het idee. Want ja, toen ik buiten was, ben ik niet met het plan gekomen om dat mes te halen. Jamel loopt met het mes naar de broodafdeling. Hier is Antoneta met een collega aan het werk. Want die vertelt erover dat zij daar stond met, met Antoneta, dat is dan mevrouw Gjokja. En dat ze zelf bezig was met de croissantjes in de oven te doen. En dat ze opeens geluid en gegil hoort. En dat ze dus dan blijkt dat iemand is binnengekomen op die afdeling. Een man. En dat die man boven Antoneta stond. En toen heeft ze nog geprobeerd om die man van Antoneta af te krijgen, zegt ze. En toen draaide die zich om en toen zag ze opeens dat die meneer, en dat bent u dan, een groot mes in zijn hand had. Een koksmes, zegt ze daarover zelf. En toen werd ze zelf ook bang. En ze werd weggeduwd. En toen ging die meneer weer verder bij Antoneta om haar te steken, zegt ze. En ze zegt, ja, hij heeft heel vaak gestoken. En Antoneta bleef maar schreeuwen, zegt ze daarover. En op een bepaald moment heeft ze nog geprobeerd om een kar tegen u aan te duwen. Hij vertelt ze, maar dat ze toen, zegt ze zelf, op dat moment stort ik in elkaar. En dat ze kruipend van de bakkerij is gegaan en zich heeft opgesloten op de wc. En nog vertelt tegen anderen dat de politie gebeld moest worden. En dat de manager, dat is Anthony, dat hij ook kwam. En Anthony, de manager, is degene die uiteindelijk ook achter u aan is gelopen. En u heeft aangewezen bij de politie. Er zijn nog, ik ga het dus niet allemaal noemen. Heel veel mensen in Albert Heijn hebben dat gezien. Medewerkers van Albert Heijn zijn gehoord daarover. Die hebben veel daarvan hebben gegil gehoord. Hebben Antoneta deels ook nog zien liggen nadat ze is neergestoken. 112 gebeld, de politie. Dus daar is, heel veel mensen hebben dat natuurlijk meegekregen. Dat was, de supermarkt was open. Winkelend publiek heb ik niet gezien bij de verklaringen. Maar dus wel veel mensen in de supermarkt die dat hebben gezien en op wie dat ook echt een hele grote indruk heeft gemaakt. Begrijpt u dat? Dat die mensen eigenlijk iets afschuwelijks hebben gezien daar? Ja, begrijpen zij dat ik 56 dagen onschuldig heb gezeten met een injecties in mijn kont? Begrijpen zij dat? Hm? Zij kijken alleen maar naar het slachtoffer en niet naar het leed van mij. Hm. Wat ik allemaal heb geleden. Vindt u het leuk om een paar dagen in de cel te zitten? Vindt u dat zelf leuk? Nou, ik heb nog nooit in de cel gezeten. Nou, ik zal het u vertellen. Het is een hele erge ervaring. Een hele erge ervaring is dat. Hm. Maar vindt u dat dat tegen elkaar opweegt? Als u erover nadenkt. Mevrouw, ik heb 56 dagen in de gevangenis gezeten, onschuldig. Mm-hmm. En daarvoor heb ik wraak genomen. Ik heb
Meer dingen weet ik niet. Ik heb onschuldig in de gevangenis gezeten en daarvoor heb ik wraak genomen. Meer dingen weet ik niet. Ik heb wraak genomen omdat ik 56 dagen onschuldig heb vastgezeten. Ik heb geen schadevergoeding gehad. Ik heb niets gehad. Jamel zegt zijn daad te betreuren. Ik heb spijt dat ik die mevrouw heb gedood. Ja. En waarom heeft u spijt? Kunt u dat ook uitleggen waar u spijt van heeft? Omdat zij was niet de persoon die ik moest hebben. Hmm. En daarom heb ik spijt. Want wie was dat dan wel? Ja, dat was de beveiligingsbeambte van de Albert Heijn in Zwijndrecht. Die ik echt moest hebben. Maar ik kon hem niet krijgen op dat moment. U kon hem niet krijgen op dat moment. Waarom niet? Hij was te ver en ik had geen middelen om daar naartoe te gaan. Dat is, het hele gebeuren is op beelden vastgelegd, hè? Op beelden van de Albert Heijn. Is vastgelegd vanaf het moment dat u binnenkomt tot het moment dat u weer weggaat uit de Albert Heijn. En er is ook vastgelegd dat u Antoinette heeft gestoken. Dat is ook vastgelegd op beelden die wij ook in het dossier hebben zitten. Ja, ik weet dat één agent heeft geprobeerd te tellen hoe vaak u heeft gestoken, maar dat hem dat niet lukte. En ik moet zeggen, ik heb ook een poging, en mij lukte het ook niet. Maar hij zegt wel dat vanaf het moment dat ze op de grond lag, dat het meer dan 15 keer is geweest. En ja, dat kan je op hand van de beelden ook wel concluderen dat u heel vaak hebt gestoken. Kunt u zich daar zelf nog iets van herinneren? Kan ik mij niets van herinneren. Nee. Want dat blijkt wel uit die beelden dat u echt heel vaak hebt gestoken. Weet u hoe lang u binnen bent geweest in die Albert Heijn? Nee. Want dat is niet lang geweest, hè? Vanaf het moment dat u binnen bent geweest tot het moment dat u weer naar buiten loopt, dat is 3 minuten. 3 minuten dat u binnen bent, dat u aan de vakkenvuller... En dat is vraagt om een mes. Dat u naar de broodafdeling loopt. Antoinette steekt en dat u weer wegloopt. 3 minuten. Uit het politieonderzoek blijkt dat Jamel vaker in de winkel aan de Turfmarkt is geweest. En hierbij ook met Antoinette heeft gesproken. Wat daar opvalt, maar dat weet u misschien zelf niet, is dat u op die 13 juni met die vrouw Jokke heel kort contact hebt gehad op de broodafdeling. Nee. Weet u dat niet meer? Nee, ik weet het, nee. Nee? Nee, het is helemaal niet waar, nee. Nou, dat zeggen ze. Ik heb die vrouw, ik kan me niet herinneren dat ik ooit contact met haar heb gehad, want ik ken haar niet eens. Ik heb die vrouw nooit gezien. Volgens de politie gaat het om een normaal winkelcontact. Jamel begint zich ondertussen op te winden over de vragen. De politie en u, ze willen gewoon een soort conclusie trekken dat het voorbedacht te raden is, maar dat is niet zo. Het is niet zo. Denkt u? Het is geen voorbedacht te raden. Ja, u bent er zelf ook over begonnen, hè? Ik weet niet of dat bij de rechtercommissaris was, maar ik heb ook ergens gelezen, nou, op basis van wat ik nu verklaar, is het doodslag maar geen moord. En dan vind ik het interessant, want dan denk ik, u zegt dat zo. Dan denk ik, ja, waarom vindt u dat? Waarom ik dat vind? Ja, want u legt dat zelf zo op tafel. En u vindt dat kennelijk heel belangrijk. Dus dan denk ik van... Dat is eigenlijk mijn conclusie. Dat is het. Want ik kan zeggen... Wat kan ik zeggen? Dan ga ik zeggen dat het moord is, terwijl het doodslag is. Dat ga je toch niet zeggen? Het is doodslag, het is geen moord, ja. Dat is het, mevrouw. Mm-hmm. Achteraf heb ik gezien dat dat doodslag is en geen moord. Ik had geen plan. Ik ben niet vanuit huis met een mes gekomen om die daad te plegen. Dan was het voorbedacht te raden. Ja, dat is wat u voor uzelf heeft bedacht. Als ik het mes van buiten naar binnen had gebracht om die moord te plegen, dan is het moord. Dat kun je niet ontkennen. Maar ik heb dat mes binnen gevraagd. Dus dat betekent dat ik daar binnen tot de conclusie ben gekomen om een mes te vragen. De rechter heeft vragen over een bericht dat Jamel op Facebook heeft geschreven, nadat hij onterecht in de gevangenis zou hebben gezeten. Hierin schrijft hij dat de politie racistisch is. De rechter vraagt waarom Jamel dat vindt. Kijk, hoe kan het zijn dat op een afdeling van 12 mensen heb je zeker 5, 6 zwarte mensen die in de psychiatrie zitten? Er klopt iets niet, snapt u? Er klopt iets niet. Als ik naar die mensen kijk, 1 of 2 hebben een afwijking, de rest is normaal. Dus er klopt iets niet. Maar vindt u eigenlijk zelf dat u daar terecht zit? Dat ik daar terecht zit? Mm-hmm. Waar? In de PBC? PBC? Mm-hmm. Misschien wel. Misschien wel. Ja. En waarom is dat dan?
omdat ik was door de injecties die ze me hebben toegediend verward. Ik was verward. Mm-hmm. Ik kon niet goed reageren op alles wat ik moest doen. Mm-hmm. Door de injecties die ze me hebben gegeven. Mm-hmm. Natuurlijk raak je verward in je hoofd, mevrouw. Ik ben geen Superman. Wat merkte u dat dan aan, dat u verward raakte? Ja, het woord zegt het al. Verward, mevrouw. Dat betekent dat je in de war bent. Ja, maar ik kan niet in uw hoofd kijken. Wat moet ik uitleggen dat je in de war bent? Stel, je zit in een stad en je zoekt een straat als Lange Poten en je vindt hem niet. Dan ben je in de war. Dan weet je niet waar die straat is. En zo voelde u zich op dat moment, zegt u? Door die injecties, ja, natuurlijk. Ja, u zegt door de injecties. Door de injecties. Daardoor ben ik in de war geraakt. Zonder injecties had ik me gewoon gevoeld. En hoe weet u dat zo? Mevrouw, vindt u zelf niet dat u irriterende vragen stelt? Sorry hoor. Ik vind dat u echt irriterende vragen stelt. Echt waar. Ik stel wel lastige vragen. Dat begrijp ik ook wel. Lastige vragen. Irriterende vragen, ja. Ook een van de andere rechters heeft een vraag voor Jamel. Bij de politie zegt u dat ook. U zegt, ik zag die mevrouw staan, ik liep op haar af en ik stak haar. Ik wist niet dat ze dood was. Ik heb die vrouw gestoken om maar iets te doen. Ik heb niet gedacht dat ze dood ging. Wat mijn vraag aan u is, u heeft een flink mes in uw handen. U steekt in de romp, hè, in de borstkas en in de longen. Hoe kan het dan, misschien lukt het niet om antwoord te geven, maar ik probeer het toch. Hoe kan het dan dat u dacht dat u haar niet dood ging maken? Misschien moet u God uitnodigen om hem dat te vragen. Die vragen moet u niet aan mij vragen. Ik ga zulke vragen niet beantwoorden. Misschien moet je God vragen waarom die vrouw is dood gegaan. Nee, maar waarom dacht u dat ze dan niet dood zou gaan als u met een groot mes in een romp van iemand steekt? Hoe kan dat? Wat dacht u dan dat er ging gebeuren? Ik weet het niet. U weet het niet. Na de rechters mag de officier van justitie Jamel ondervragen. Ik heb gelezen dat u ook heeft verteld dat u toen uit de gevangenis kwam gezworen heeft om een Hollander dood te maken. Dat u dat zo hebben gezegd bij het Pieter Baan Centrum. Wat een onzin zeg. Dat is helemaal niet waar. Al mijn vrienden, de dominees, zijn allemaal Hollandse mensen. Waarom moet ik zweren een Hollander dood te maken? Wat voor onzin is dat? En u zou ook hebben gezegd bij het Pieter Baan Centrum, ik heb spijt. Toen ik erachter kwam dat die vrouw geen Hollander was, had ik meer spijt. Maar als het een Hollander was, had ik geen spijt gehad. Ik was de gelukkigste man van de wereld. Dat echt. Wat kan een mens toch een onzin verzinnen? Oh, u zegt dat zij dat hebben verzonnen. Ik weet niet waar ze aan die onzin komen. Dat is wat mij verbaast. Echt. En echt. Als u dat denkt, laat het maar zo wezen. What the fuck, man. De rechters gaan over naar de persoonlijke omstandigheden van Jamel. Ze staan uitgebreid stil bij zijn strafbare verleden in Nederland, Engeland en Curaçao. Wat ons opvalt, is dat Jamel bijna nergens verantwoordelijkheid voor zijn daden neemt. Want u bent op Curaçao een aantal keer veroordeeld. Ten onrechte. En u bent in Engeland veroordeeld. En daar begrijp ik uit dat u daar ook vanwege een serieus feit in een psychiatrische instelling hebt gezeten. In een ziekenhuis, in een kliniek heb ik gelezen. Ja. Dat was in al eerder. Weet u dat nog, dat u daar heeft gezeten? Ja, tuurlijk. Ja? Ja, omdat ik mijn eigen zaak verdedigde. Mm-hmm. Daarom ben ik in contact gekomen met justitie. Ja, u had een jongen gestoken. Ja, daarom. Ik heb een jongen gestoken omdat ik mezelf verdedigd heb. Hm? Anders had hij mij gestoken. Ja. Dus ik heb mezelf verdedigd. Daarom heb ik die klootzak gestoken. Op Curaçao gaat Jamel naar Terapree toe. Zoals je in de vorige afleveringen hebt gehoord, bouwt hij hier zijn eigen huis. Vlak naast zijn familie. Er zijn nog heel veel verwikkelingen geweest en ruzies en alles. Met familieleden. Dat heb ik ook allemaal gelezen in de rapporten die we ook hebben. Dus dat is ook niet afgekomen, dat huis. Maar u bent uiteindelijk dus weer in de gevangenis beland. Een aantal keren en uiteindelijk dus in de TBS. Ja, omdat mijn familie bleef liegen. Iedere keer op dit terrein komen om dat huis te bouwen, bleef mijn familie liegen dat ik hun heb bedreigd. Ja? Ze bleven liegen dat ik hun heb bedreigd. Terwijl dat helemaal niet zo is. Ja. Dat was helemaal geen probleem.
Alleen, iedere keer als ze me zien, bellen ze politie en liegen dat ik hun heb bedreigd. En op een gegeven moment is het te veel geworden voor justitie. Daarom hebben ze TBS gevraagd, want de hele buurt doet met hun mee. Ze mobiliseren mensen, vrienden, om valse verklaringen af te leggen dat ik terroriseer en bedreig. Nou, natuurlijk heeft justitie daar op een gegeven moment genoeg van. Toen hebben ze me TBS gegeven. En die TBS was gewoon puur onschuldig. Ik heb helemaal niets gedaan. Nee? Ik heb TBS gekregen voor niets. Ook als hij weer terug is in Nederland, gaat het niet lang goed. Maar dat ligt niet aan hem, zegt Jamel. Volgens hem is het de schuld van de Zeeuwse Maria, die in aflevering 4 hoorde. Ik had wel een kamer waar ik werkte voor een mevrouw. Ja. En die mevrouw heeft mijn salaris niet gestort. En daardoor zijn er allerlei problemen ontstaan. Ja, die mevrouw stortte mijn salaris niet op mijn rekening. En daarmee zijn er diverse problemen ontstaan tussen haar en mij. Ik heb de kamer van haar gehuurd en doordat mijn salaris niet werd gestort, zijn er problemen ontstaan en ben ik uit die kamer weggegaan. Dus ja, op een gegeven moment ben ik dakloos geworden door de schuld van die mevrouw. Toch ziet Jamel in dat hij wel fouten heeft gemaakt. Ik heb best wel dingen gedaan in mijn leven. Ja, heeft u ook allemaal over verteld, hè? Dat las ik. Dat u zegt van, nou ja, ik heb ook wel hele foute dingen gedaan. Ja. Veel geld mee verdiend ook, maar ook heel veel... Strafbare feiten gepleegd. Maar er zijn ook heel veel keren dat ik in de gevangenis onschuldig ben beland. Alleen maar omdat ik een voorgeschiedenis heb van strafbare feiten. Zoals je eerder al hebt gehoord, is Jamel voor deze rechtszaak onderzocht in het Pieter Baan Centrum. De therapeuten hebben hierover een dik rapport geschreven. Zij zeggen dat Jamel minstens sterk verminderd toerekeningsvatbaar is. De officier en de advocaat van Jamel hebben meerdere vragen over het rapport. De uitkomst van het onderzoek is belangrijk, omdat als Jamel volledig ontoerekeningsvatbaar is, hij alleen een TBS-maatregel opgelegd kan krijgen. Als hij voor een deel wel toerekeningsvatbaar zou zijn, dan kan Jamel ook een gevangenisstraf krijgen. Tijdens de rechtszaak leggen de therapeuten uit hoe zij tot hun conclusie zijn gekomen. De therapeuten zeggen dat ze hebben overwogen om Jamel volledig ontoerekeningsvatbaar te verklaren. Alleen hadden ze niet genoeg informatie om deze conclusie met zekerheid te kunnen geven. De rechter vraagt welke informatie de deskundigen dan missen. Dat is ook wat nu wel ter sprake is gekomen. Van wat ging er nou precies in hem om? Bijvoorbeeld toen hij dat rondje door de Albert Heijn liep, wat voor gedachten had hij toen? Had hij toen gedachten die puur psychotisch waren? Of waren het meer antisociale gedachten? Werd hij volledig gedreven door de psychotische gedachten op dat moment? Of kon hij nog enigszins rationeel nadenken? Dat wordt niet duidelijk, omdat hij geen openheid geeft. Of het misschien niet meer weet wat er toen in hem omging. De rechters vragen wat de psychologen bedoelen met het begrip antisociale gedachten. Nou, dat meneer daadwerkelijk op basis van bijvoorbeeld de gedachte, ik moet Albert Heijn moet ik te grazen nemen. Ik moet een blanke iemand, zoals hij dat noemt, een blanke Hollander, zoals hij noemt, moet ik te grazen nemen. En dat ga ik doen. Zoals hij in het verleden ook daadwerkelijk instrumenteel geweld heeft toegepast op het moment dat het hem uitkwam. En daarvan zeggen wij, ja, maar dat lijkt veel meer voor te vloeien uit de persoonlijkheidsopmaak van hem, waarbij echt antisociale attitudes aanwezig zijn. En dan zeggen wij, ja, ondanks dat hij psychotisch is, kan het nog zo zijn dat er op dat moment toch enige sturing aanwezig was vanuit juist meer de antisocialiteit. En daarvan zeggen wij, ja, we zijn daar heel streng in het Pieter Baan Centrum. Ja, maar wacht eens even, daar had hij mogelijk enige sturing op. En omdat die onzekerheid bij ons bestond, hebben we gezegd, ja, dan komen wij niet tot een volledig niet toerekenen advies. Maar houden we dus enigszins die ruimte over dat er mogelijk toch sprake is geweest van meer antisociaal motieven. Jamel wordt op 10 juni vrijgelaten vanuit gevangenis in Scheveningen. Hier heeft hij elke 2 weken een spuit gekregen met een medicatie tegen zijn psychose. De laatste injectie met dit depot heeft hij volgens de gevangenis op 7 juni gehad. Volgens de therapeuten is Jamel op het moment dat hij vrijkomt dus al psychotisch. Dat u zegt, want de dag ervoor had u het nog over die demonen in zijn cel, die hij dan noemde.
Ja, maar hij is dus toen naar buiten gekomen. En hij zegt, als ik het goed begrijp, zegt hij eigenlijk op dat moment gaan wij ervan uit dat er in ieder geval nog iets sluimerde, meneer. Ja. Ja, en dan langzamerhand gaat de bloedconcentratie van het antipsychoticum gaat naar beneden. Ja. Want dat is het kenmerk hè, van zo'n depot, dat langzamerhand vermindert. En daarvan moet je een herhalingsinjectie krijgen. En dat zou de dag na ten laste gelegd had dat moeten plaatsvinden. Dus je kunt aannemen dat hij echt op dat moment in wat wij noemen een dalspiegel zat. Volgens zijn collega stapelen de problemen bij Jamel zich snel op. We bespraken net al dat de medicatie uitgewerkt raakte. Ja. De dag daarna zou hij weer, als hij nog vast had gezeten, een depot hebben gekregen. Mm-hmm. En zijn omstandigheden verslechterden ook. Hij was zijn huisvesting kwijt. Zijn tentje was zelfs afgepakt. Kon niet meer terecht bij de opvang. Mm-hmm. Dus er zijn heel veel redenen om aan te nemen dat het eigenlijk in die 10 dagen steeds slechter nog met hem ging. Ja. Dus dat het eigenlijk een soort teleurgang is geweest, ook in die periode dan nog. Ja. Okay. Na het horen van de deskundigen is het tijd voor een pauze. Het is toch wel heel bijzonder dan weer om hierbij te zijn. Maar het is nu de pauze, we zijn nu de lunchpauze. Maar wat vind je van het eerste deel? Wat viel het meest op? Het meest opviel me denk ik wel, Jamel en hoe hij daar zat en hoe hij in die setting was. Dat vond ik wel boeiend om te zien. Hij was soms best wel boos en agressief en hij zwaaide met zijn armen. En hij vertelde zijn kant van het verhaal. En dat was eigenlijk dat hij wraak wilde nemen. Wat hij al eerder heeft verteld op de Albert Heijn. Maar hij benadrukte heel erg, het is niet met voorbedachte raden. Het is geen moord. Dat wilde hij echt benadrukken, had ik het idee. Ja, en je zag inderdaad, hè, zodra dan de rechter die iets dieper op inging, hè, dat hij inderdaad geïrriteerd werd, dat hij boos werd. Dat hij vond dat, hij zei het op een keertje ook letterlijk, van is dat alleen maar irriterende vragen. Ja, het meest eigenlijk gewoon schokkende vond ik eigenlijk, nadat ze die psychiater zegt van, we zien op de dag dat hij uit die gevangenis gaat, dat hij inderdaad die psychotische kenmerken heeft. En dat hij dan toch gewoon vrijgelaten wordt. Hè. Dat ze eigenlijk zien dat hij problemen heeft, maar dat er gewoon niks mee gedaan wordt. En dat hij gewoon op straat gezet wordt. Na de lunch gaat de rechtszaak verder met de advocaat van Illy, de man van Antoneta. Hij vraagt de rechter om een schadevergoeding voor het leed van haar moeder en Illy. In totaal gaat het om bijna 170.000 euro. Hierna krijgt Illy het woord voor zijn slachtofferverklaring. Hij zit op de voorste rij in de zaal, omringd door familie en vrienden. Een Albanese tolk zit naast hem en vertaalt zijn woorden voor de overige aanwezigen. Ik wil heel graag iets zeggen, maar of ik in staat ben om, om te kunnen zeggen wat ik wil zeggen, dat weet ik niet. Ja, wat is zo niet goed en mooi van om dat maar zeggen. Ziet u hem? Hoppa. Met hoop op mijn. Het is, ik hoef je niet te vertellen hoe erg moeilijk mijn leven nu is. Het is niet echt een leven. Ik word gewoon geleefd. Het is een herbeleving van alles wat er met mijn leven is gebeurd. Dag in dag uit word ik wakker en hoop ik dat het een nachtmerrie is. Alle van die kist hoe ziet men meer. Ik heb niet eerst dat is. Om te noemen naar die, maar je ziet die paarsjes die kiezen daar problemen. Ja, ziet die boenen. Is om te noemen blijven spiebelen van letterlijk. Maar de werkelijkheid is echt geen nachtmerrie. Het is mijn leven vanaf dat moment. Hoe ben je beter in zat en niet zo? Als ze die zijn, zat hij toch zo? Het is om hier dat ik mijn noem iemand van mijn schoot heb. Elke keer als ik ziek word, dan hoop ik vurig dat ik ook dood ga en dat ik herenigd word met mijn vrouw. Maar het is alleen zo dat de Heer dat niet toestaat. Mijn geloof staat het niet toe. Je bent toch een zat toen je in Jussie meek niet spreekt. Mijn enige motivatie en mijn enige om het bed uit te komen is tot nu toe zijn jullie. Ik wil gerechtigheid voor mijn vrouw. Zo zeg ik toch, ik kan hem wel zien, maar van hem toe overal anders. Het is niet, als er geen gerechtigheid wordt gesproken, dan is het net of zij twee keer wordt om het leven gebracht. Maar waarom heb ik een moeilijk beetje? Maar waarom heb ik dat ook toe? Dit is het ontzettend.
Ik weet niet, ik kan niks meer zeggen. Alleen als u mijn hart opent, dan begrijpt u wat er daar binnen zit. De moeder van Antoneta woont in Roemenië en kan niet bij de rechtszaak zijn. Wel wil ze haar stem laten horen. Ze heeft een verklaring geschreven die door iemand van slachtofferhulp wordt voorgelezen. Geachte rechtbank, wij bevinden ons in een situatie die we moeilijk kunnen accepteren. Een situatie die we nooit hadden willen meemaken. Woorden schieten tekort om de pijn en het lijden te beschrijven dat we ervaren en die ons elke dag kwellen. Deze tragedie zorgt ervoor dat we ons hulpeloos voelen. Antoneta, de persoon die haar familie alle steun gaf die nodig was. Vriendelijk, sterk, liefdevol. Altijd met een glimlach op haar gezicht. Die onze dagen mooier maakte en ons hielp elk obstakel te overwinnen. Niets van dit alles gebeurt meer. Haar warme woorden en aanstekelijke glimlach werden vervangen door tranen en pijn. Omdat wij haar niet meer onder ons hebben. Welke beslissing ook genomen zal worden aan het einde van dit proces, het zal onze pijn niet kunnen verzachten. Want wat er is gebeurd, is onomkeerbaar en ze zal niet meer onder ons zijn. Aan het einde van de zitting is het de beurt aan de officier van justitie en de advocaat van Jamel. Beiden krijgen de kans om hun versie van de zaak naar voren te brengen. Wat opvalt is dat ze met name op twee punten van mening verschillen. Zo vindt officier van justitie dat Jamel Antoneta met voorbedachte raad heeft doodgestoken. Hij vindt Jamel daarom schuldig aan moord. Jamels advocaat kan zich hier niet in vinden. Volgens haar was er geen vooropgezet plan en gaat het om doodslag. De officier krijgt als eerste het woord. Hij begint zijn verhaal met een beschrijving van de supermarkt op de dag van de steekpartij. Niemand, ook Antoneta niet, heeft dit zien aankomen. Gewaarschuwd door haar gegil, snelt haar collega Cindy naar de verdachte en springt hem om de nek. Maar verdachte duwt haar hardhandig van zich af en kan zijn aanval dan voortzetten. Dan stopt de aanval even abrupt als dat hij begonnen is. En verlaat de verdachte, ogenschijnlijk nog steeds rustig, de winkel. Jamel heeft eerder op de zitting gezegd dat hij geen mes bij zich had en daarom geen plan had om Antoneta te vermoorden. De officier is het hier niet mee eens. Tussen het moment dat Jamel het vleesmes uit het schap pakt en de steekpartij zit volgens hem anderhalve minuut. Anderhalf minuut waarin de verdachte zich op zich al voldoende tijd heeft gehad om zich te beraden op het hem genomen besluit. En ook op de betekenis en de gevolgen daarvan. De officier vindt dat uit eerdere uitspraken van Jamel blijkt dat hij het plan had om iemand te doden. In deze zaak heeft de verdachte verklaard dat hij wraak wilde nemen op de Albert Heijn. En een dergelijke verklaring lijkt op zich al een voorbedachte raad inzicht te hebben. Immers, zijn handelen is kennelijk gestuurd geweest door deze wraakgevoelens en lijkt ook planmatig en doelbewust zijn geweest. In het Pieterbaancentrum heeft Jamel gezegd dat hij wraak wil nemen op een Hollander. Ja, ik was boos dat ze mij 56 dagen hadden vastgezet. Een injectie hadden gegeven in mijn kont, bleven doordrammen. En toen ik uit de gevangenis kwam, heb ik gezworen dat ik een Hollander zou doodmaken. Ik dacht, als wraak ga ik een Hollandse vrouw of man doodmaken, zo snel mogelijk als ik de kans krijg. De advocaat van Jamel is het niet met die lezing eens. Volgens haar had Jamel geen vooropgezet plan. Het gaat hier om handelingen binnen een zodanig kort tijdsbestek dat in de optiek van de verdediging niet kan worden gesproken van voorbedacht raad, dan wel kalm beraad of overleg. Maar ook het uiteindelijke wapen. Het mes wordt pas in de winkel gevraagd, gepakt en vervolgens gebruikt. De cliënt is niet de Albert Heijn binnengekomen met een wapen. En daarin ondersteunen die camerabeelden wat de cliënt meteen bij de politie op die dag zelf heeft verklaard. Eenmaal in deze Albert Heijn, waar hij regelmatig kwam, besloot hij op dat specifieke moment ter plaatse dat hij nu wraak ging nemen voor wat hem was aangedaan. Ook uit het toegepaste geweld blijkt volgens de advocaat dat er sprake is van een opwelling. Dat er is gestoken is duidelijk. En uit de camerabeelden valt ook af te leiden dat er minstens 15 keer is gestoken en op wat voor manier. Wat de verdediging betreft, de ogenblikkelijke gemoedsopwelling puur sang. Die in dit geval leidde tot ongekend, hevig en bruut geweld. Daarnaast verschillen de partijen van mening of Jamel volledig ontoerekeningsvatbaar is of niet. Volgens de advocaat is dat zo. Als we alles samen nemen in deze zaak, de persoon van de cliënt, de lange voorgeschiedenis, de diagnoses, de ongekend gewelddadige uitbarsting tegen een willekeurig persoon vanuit een langere paranoïde psychotische fixatie
op de Albert Heijn in het algemeen. Het zijn wat ons betreft bij uitstek punten die naast de conclusie dat de cliënt zeer ernstig ziek is, de onderdelen bevat die wat de verdediging betreft zouden moeten leiden tot de conclusie dat de cliënt in aanloop naar en ten tijde van het feit volledig ontoerekeningsvatbaar dient te worden verklaard. Daar denkt de officier anders over. Weliswaar had verdacht al langer een paranoïde psychotische fixatie op Albert Heijn, maar hij is verder ook bekend met een sterke antisociale houding met psychopathische kenmerken, waarbij hij bij wijze van wraakneming niet schroomt instrumenteel geweld toe te passen. En dat is een geweldsuiting die niet per se psychotisch gedreven hoeft te zijn, stellen deskundigen. Deskundigen adviseren daarom om verdachten het te laat slechten tenminste sterk verminderd toe te rekenen. Het Openbaar Ministerie neemt het advies van de deskundigen over in de strafeis. En alles overwegend ben ik van oordeel dat er naast de TBS-maatregel met dwang een gevangenisstraf voor duur van 10 jaar passend en geboden is. Omdat de advocaat van Jamel vindt dat haar cliënt volledig ontoerekeningsvatbaar is, pleit zij voor alleen een TBS-maatregel. Of anders een gevangenisstraf zolang als het voorarrest, zodat de behandeling van Jamel direct kan beginnen. Mocht de rechter toch een lange gevangenisstraf opleggen, dan vindt zij dat de media-aandacht tot een lagere straf moet leiden. De media-aandacht in deze zaak is ongekend geweest. Na zijn aanhouding is hij werkelijk in alle media verschenen. En op zich is daar helemaal niks geks aan, gelet ook op de impact van een zaak als dit. Maar het is wel schadelijk te noemen dat een grote hoeveelheid privé-informatie omtrent de persoon van cliënt naar buiten werd gebracht. Zijn justitiële documentatie kwam op straat te liggen. Vertrouwelijke informatie die enkel bij een selecte groep mensen beschikbaar was, werd gedeeld met onder andere de Telegraaf. En dan zijn wij zelf ook ineens onderdeel van haar pleidooi. Ze begint over ons bezoek aan Jamel in de gevangenis. Ook al hebben we er inhoudelijk niets over laten horen, toch vindt ze dit bezoek bezwaarlijk. Omroep West besloot een podcast te maken, De Supermarktmoord. Los van de enigszins onhandig gekozen titel, want een kwalificatie is immers voorbehouden aan uw rechtbank, besloten de journalisten in deze de grenzen van het betamelijke, zelfs voor de pers, te overschrijden. Want wij ontvingen een verzoek, een keurig verzoek, of cliënt of ik mee wilde werken aan die podcast. Wij hebben dat aanbod afgeslagen en gezegd, nee, die zaak moet nog inhoudelijk worden behandeld en afgedaan. Toch menen de journalisten dat in deze zaak dat niet genoeg was. Ze hebben het er niet bij laten zitten en via een andere weg contact gelegd met cliënt. Uiteindelijk werden zij betrapt in de bezoekruimte van het PPC, te Scheveningen, door de beveiliging. Waarna de hand en na een zoekslag door de beveiliging zelf aan het licht kwam dat er journalisten zaten te praten, niet aangemeld als journalisten, met een ondanks alles toch kwetsbare man, gedetineerd in het PPC. Ja, de zitting is nu echt net klaar en we werden ineens zelf genoemd. Hoe was dat voor jou? Nou, dat was wel even schrikken. Ik verdween zo langzaam onder mijn tafel. Ja, ik was er niet heel blij mee dat ze ons opeens noemden. Vooral omdat ze dingen vertelden die volgens mij niet kloppen. Jamel heeft ons zelf uitgenodigd. Waar zij zegt dat wij op eigen initiatief zijn gegaan. En hij wist ook wel degelijk dat wij journalist zijn. En dat kwam daarin niet ter voren. En je hebt dan niet de kans om jezelf te verdedigen. Ja, wij zitten daar, we moeten het aanhoren en dat is het. Hoe kijk jij daarnaar? Nou, in het begin wel een heel klein beetje verrast dat ze inderdaad daarover begon. Aan de andere kant, ja, je weet dat het natuurlijk haar taak is om zo'n laag mogelijke straf voor Jamel te krijgen. En dat dit daar een onderdeel van is. En dat dit voor haar natuurlijk misschien wel de beste kans is om bij een veroordeling met gevangenisstraf een lagere straf te krijgen. Na de zitting spreken we Deria Bak, de slachtofferadvocaat. We vragen hem hoe het voor Illy was om Jamel voor het eerst te zien. Ja, dat is heel moeilijk. En vooral als je daar dan als nabestaande zit en je krijgt dan dat verhaal van de advocaat van de verdachte te horen. Dat er dan wordt gezegd van ja, het is vervelend dat het in de media komt en persoonlijke omstandigheden en die cliënt, de moordenaar is zielig en hoe durven ze te zeggen van de titel Supermarktmoord voor een podcast.
Ja, dat als cliënt, nabestaande te horen is gewoon heel zwaar. Want je denkt echt van waar hebben ze het over? Dit is gewoon een moord. En of er juridisch over getwist kan worden of niet. In de volksmond is dit gewoon een moord. En daar zal niemand zijn twijfels over hebben. Ook vragen we hem wat hij van de strafeis vindt. Ik denk dat de officier van justitie zijn best heeft gedaan om zoveel mogelijk recht te proberen doen aan de situatie. En we waarderen dat ook als nabestaanden en ik dan als advocaat van de nabestaanden. Wat ik er persoonlijk van vind, ik heb eigenlijk dezelfde mening als Ilie. En ik vind ook dat deze persoon gewoon levenslang gestraft zou moeten worden en in een gevangenis moet zitten. En dat er überhaupt niet kosten en moeite zou moeten worden besteed om deze man nog te behandelen. Want jullie zijn het dossier ook ingedoken en jullie zijn vast ook conclusies van psychiaters of psychologen tegengekomen. Dat ze zeggen van deze man is niet behandelbaar. En als je dat weet, van ja, waarom ga je dan nog de moeite nemen om het überhaupt te proberen? Zijn man is eind 50, heel zijn leven heeft hij al in gevangenissen en instellingen gezeten en niemand kan het oplossen. Hiermee is er een einde gekomen aan de rechtszaak. De officier van justitie stipte in het begin van zijn requisitoor wel aan dat er door diverse instanties fouten zijn gemaakt in deze zaak, maar is daar verder niet op ingegaan. Omdat de rechter alleen moet beslissen over de dodelijke steekpartij en niet over hoe er door de verschillende instanties is gehandeld. Daar lopen andere onderzoeken naar. Het is nu wachten op de uitspraak. Dat duurt 2 weken. Daarover hoor je alles in de volgende en voorlopig laatste aflevering van deze serie. Dan gaan we ook in op de TBS-behandeling die Jamel te wachten staat. Dus er zijn mensen die dus ernstig ziek zijn, die niet vinden dat ze ziek zijn. En dat besef gaat ook nooit komen. Als dat soort mensen ook heel gevaarlijk zijn en het niet lukt om met allerlei interventies dat gevaar te verlagen, ja, dan heb je een groot probleem. Je hebt geluisterd naar de 7e aflevering van De Supermarktmoord. Een podcast van Omroep West, door Lisa Jansson en Chris van Dijk. Wil je geen aflevering missen? Abonneer je dan in je podcast-app op De Supermarktmoord. Als je anderen wilt wijzen op deze podcast, laat dan een rating achter of een review. Daarmee zorg je ervoor dat anderen deze podcast gemakkelijker kunnen vinden. Als je contact met ons wilt opnemen, mail dan naar podcast@omroepwest.nl. Bedankt voor het luisteren. Dit was een podcast van Omroep West.